Goedendag iedereen, ik ben hier terug aan de locatie van de Bierkaai te Hulst, dus ook de locatie van de Koning van Engeland. Nieuwe bioscoop die nog vol in de werken is. Dus voorstanders en tegenstanders. De tegenstanders hoofdzakelijk wel voor de ligging, het design, laten we ons zeggen, is ja, voor bepaalde ook niet goed. Ik vind het wel een mooi design. Maar bon, het gaat hem ook hoofdzakelijk om deze locatie. Dus hier, ja, natuurlijk heb je zicht op de Koning van Engeland. Vroeger had je zicht op de volledige Bierkaai. Zo, goed voor het vergelijken. En dan even, ja, de tweede locatie is dan misschien ook wel dit hier. Dus richting van de Steenstraat, hier ben ik in de Steenstraat, dus richting een grote markt. Dus dit punt hier. Dus dat blijft voor velen een knelpunt, als je zo leest op het net, het zicht, het probleem van het zicht, heb ik gelezen. Dus velen vinden dat het zicht van de Bierkaai dus ja, toch wel weg is, gedeeltelijk niet meer zichtbaar. Bon, ik ga nog even de ronde doen hier. Dus hier de vismarkt met aansluiting van de Bierkaaistraat. Dus ja, op het gebied van deze hoek hier is het wel mooi. Het gebouw staat er ook wel, maar bon, hier heb je dus wel het zicht van de horeca, daar de brugjes, het wandelpad en dan ook het aansluitend gebouw hier. Natuurlijk, het is nog niet afgewerkt. Ik zeg, je moet ook de zaken zien als het volledig afgewerkt is. Ik zeg, terug te vergelijken met Brugge. In 1999, toen dat het, die concertzaal werd gezet op het zand, was het ook vreemd. Een groot plein natuurlijk wel, maar plotseling komt dat gebouw daar. Was er ook wel wat kritiek, dat past niet en zo. Maar bon, ondertussen, in de loop van de jaren, is het allemaal positief. Heeft dat alleen maar positieve berichten feitelijk. Ja, en ook het positieve van de zaak is, de aansluitende horeca hier en ook op het gelijksvloers van de bioscoop die er zal komen, zal ook meer volk zijn. Het is ook een aantrekkingspunt om nog meer tot deze locatie te komen. Dus het is wel interessant om alle opinies te zien. Mensen is vrij van meningsuiting.
Je ziet de werken gaan vlot vooruit. Ja, nu is het hoofdzakelijk wel ook de werken binnen. Ook nog leuk een foto voor de vergelijking met de beginbeelden, hoe was het vroeger, en de evolutie. Zo, dat was nog even leuk, deze update. Ja, ik zie het persoonlijk wel als een, ja, het resultaat van het project is toch wel positief. De bioscoop, de mogelijkheid om in Hulst naar de film te gaan, naar andere optredens of andere evenementen. Daar gaat het feitelijk om. En dat is momenteel, wat mij betreft, toch wel een bijzonder mooie hoek. Hier nog een foto maken. Met het water hier, de brugjes. Zo ga je nog een stuk te voet. Ja, en dan hier het zicht op het historisch gedeelte. De Keldermanspoort. Dit is de andere kant. De klapbank, digitale bank met informatie over de stad Hulst. Dus in het algemeen is het toch wel, ja, het kan nooit niet perfect zijn voor iedereen. Nee? Maar in het algemeen is het toch wel een mooi project. Ja, hier staat Mannekepies. Dus dat is al een tijdje, dus dat was iets aan de andere kant. Allee, Pahaderpies, dat hoort ook tot een spel voor de jeugd met deze Pahaders hier te Hulst. Dus ja, het is een kwestie van gewoonte. Ik zeg het is eigenlijk dit hier. Als je het leest op het net, deze kijkhoek, dat er wat kritiek op is, dat men niet meer de volledige bierkaai ziet. Maar bon, het heeft toch wel vele nutsvoordelen, een bioscoop hier in de stad en die centraal gelegen is voor de mobiliteit en zo verder. Hè. Zo, beste mensen, einde van deze update. Ik ga ook nog even de huidige foto's bij het filmpje plaatsen hier. Ja, het zijn geen foto's nu in perfecte weersomstandigheden, het zijn meer foto's om te tonen nu hoe ver dat het al is, hè, in het algemeen. En tot de volgende.